sta normaal altijd in Ottersum, maar dit is gewoon een genot om hier te staan. Het is allemaal heel sfeervol en hier is heel weinig verkeer, dus wij kunnen puur genieten. Heel mooi georganiseerd, ziet er allemaal heel mooi uit. Dus ja, ik vind het geweldig. Voor mij mag het vaker. Heel erg leuk. Ja, ik moet zeggen dat het een goede sfeer is. En de wandelaars zien er redelijk fris uit en fit uit. Het viel mij wel op in Milsbeek dat de mensen ineens heel vrolijk keken tot ze Limburg binnenkwamen. Als je ziet wat een mooi feest dit is. En je ziet dat iedereen het naar zijn zin heeft. De lopers, de mensen eromheen. En alles wat heeft geholpen. De ondernemers, de inwoners. Om dit feest te maken, dan ben ik tevreden. Ja, geinig. Ja, verwacht niet echt serieuze antwoorden.